lekker pas poppen dat de reden hem laat leiden. Lekker hond van Pavlov, we hunkeren naar de volgende dosis dopamine. Ook al zijn we op de hoogte van hoe dat pad afloopt. Niet een wereld dus voor te stoppen met de scrollbeweging. Er zijn massa's droom naar wijzen, maar weinig onderneming. Vlak gemak door de sociale beleving die hedendaags nog juist bestaat in een digitale omgeving. We conformeren naar imago's die bevallen zijn. En tuurlijk is dat niet alleen een nu, het is van alle 10. Maar het groot verschil is de schaal waar dat het plaatsvindt. De alom tegenwoordig die stress in onze dag brengt. Is echt, er valt niet aan het ontsnappen. Zit genesteld in een web waarin de wol worden betoverd door nep. Fake verkocht, dan noem ik het Instagram effect. Waarbij dat alles blinkt en de valse schijn heeft van perfect. Maar zij stuit er prik, bluff je toeschouwer op afstand. Soms is het ontkend dat je er het geven staan vastklampt. Effecte puzzelevens is gigantisch. We zijn romantisch in het negeren van de kosten eraan vasthangt. Dit gaat leren dat we nu al niet aan het sporen waren. En ondertussen vult ons leven met verloren jaren, waarin dat we juist nog leeg geboren storen. En zonder bevestiging van anderen, maar amper kunnen niet gewoon ervaren. We zijn het zwakste om alleen eens in ze kapitaliseren op de meisjes en de eenzaamheid. We zijn het zwakste om alleen eens in ze kapitaliseren op de meisjes en de eenzaamheid. Vraag je soms af waarom dat hier op deze plek balans zit. Want bij het meeste dat je enorm met straks speel je snel je hand kwijt. Er is zoveel overrechts, weinig die nog waardig werk verzet. We zijn gelimiteerd tot wat de basis zegt. Je basisrechten worden overboord gesmeten. De conditie humans leven, wel zijn de geboorte mee. We moeten ons allemaal meer goederen produceren, consumeren. Dat is de voorwaarde dat je als burger voor kan leven. Elk van ons is een product dat kan verkocht worden. Een wandelende blok aan informatie dat ze omvormt tot pure statistiek. Voordat er vlugge prijzen plakt, bepaald door de precisie waarmee je in het algoritme past. Hoe voorspelbaar dat je handelingen en daden zijn, hoe makkelijk dat je zit te plooien, dat is juist de omkadering. Weinig instelling die nog echt van waarde zijn. Ze werpen licht op zaken, maar kan het worden juist de valse schijn. Ze rare dingen je aan de website moet bewissen dat je mensen door wat cijfers en letters neer te tippen. Als je moet inloggen op een app, als je iemand wil berichten. Nou we massas vele weten, maar weinig ervan begrijpen. Het is dat digitaal doolhof waarin dat we verdwaald zijn. Wat dat we weinig kunnen bepalen van hun eigen verhalen. Maar wat dat alles wordt geprogrammeerd, gecodeerd tot het punt dat het menselijke zomaar erodeert. We zijn het zwakste om alleen eens in ze kapitaliseren op de meisjes en de eenzaamheid. We zijn het zwakste om alleen eens in ze kapitaliseren op de meisjes en de eenzaamheid.